je Friesland trekt, wat ons in Friesland trekt, dat is de dijk er naartoe, de ruimte, de wijde uitzichten. Dat vinden wij prachtig aan Friesland. Ik vind Friesland een lekker land, een fijne provincie. Kun je lekker schaatsen. Ik kom naar Friesland, een mooi land. Mooie provincie. Met een mooie pompenblij. Echt een mooie stad. En een Leeuwarden. Dat is ook heel leuk. Nou, ik vind het echt wel mooi. En schaatsen. Met een lange noorden. Waarom ik naar Friesland kom? Nou, dood eenvoudig. Als je die herinneringen hebt gezien gisteravond op de televisie van de Elfstedentocht, dan wil je er ook naartoe. En dat doe ik ook dit jaar alleen. Ik ga dan met de fiets meerdaagse mee. Langs de Elfstedentocht. Groetjes aan Friesland.